hè. Er zitten nu regels op de kiezen allemaal. En hele hoogteverschillen. En dan staan de tegelmoed aan haar zij in zichzelf. Oh ja. Geen boskiezen. Goed kijken. Even kijken hoor. Nee, leuk. Ik krijg wel streepjes altijd van mijn lamp. Maar ik heb wel een idee. Ja. Lijkt goed. Nou is dit een andere lamp. Misschien is het nu beter trouwens. Dat kan ook. Ja. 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 Serieus? Dit is mooi hè. Dit is Ook heel even vervelend. Nee, daarom is het wel leuk om te laten zien. Je kunt heel mooi zien dat die druk heel mooi Ja, verdeeld overheen gaat. Dat hij op één punt blijft hangen. dat is de bedoeling. Maar deze kant op laat hij makkelijk zien, de andere kant. Dan Ja. geeft hij meer dit. Leuk.
finished.